Is goed. Hallo! What's good? Merry Christmas! Dag dames en heren, jongens en meisjes. Welkom bij een geniale nieuwe video. Mijn naam is Calvijn, dit is Nina Waring. Eet dit op. Nee! Eet het op. Je houdt toch van me? Dat zeg jij. What's good? Ik breek nog heel even in, dames en heren, jongens en meisjes. Want het is Kelsember, de maand waarin ik om de dag een video upload. Zolang jullie het aantal likes halen wat ik van jullie vraag. En vandaag is dit het aantal likes wat we nodig hebben. Dus als we dit aantal binnen 24 uur halen, komt er overmorgen weer een nieuwe. Dus dat lijkt me sowieso episch. Like de video, abonneer op mijn kanaal, dat zou ik waarderen. En veel kijkplezier met de video. Ai! Tot zover de intro van deze video. Ik word altijd heel ongemakkelijk in video's. Ik ben een beetje, ik word een beetje kriebelig voor jou. Nou goed, leuk dat jullie er zijn. Leuk dat je kijkt naar een spiksponkel aaslikkend geweldige nieuwe video. Nina en ik zijn hier bij elkaar gekomen om onze relatie eventueel wederom op de proef te stellen. Want wij hebben al een keer in elkaars telefoon gekeken. Dat kan me dus niet meer herinneren. Nee, ik ook niet. Maar die video is dus offline. Die mocht ik niet meer online hebben. Oh, maar dan kan je het toch uitknippen. Ooit stond er een video online waarin wij in elkaars telefoon gingen kijken. Dat was sensationeel. Why not do it again? Ben je nou het gapen? Nee. Heb ik zweetvlekken? Ja. Ruik ik lekker? Ja. Oké, we gaan vandaag in elkaars telefoon kijken. Dat is overbodig, want we vertrouwen elkaar in de relatie. Maar het is wel gewoon eens een keertje even lachen. Ik ben wel eventjes benieuwd. Jij hebt ook op één dag met 50 verschillende mensen. Stel, je hebt een week geleden een one night stand gehad met iemand waarvan ik niks weet. Dan duurt het eerst 2 maanden voordat ik er... Oké, we gaan eerst even een minuutje in elkaars fotorol kijken. Vind je dat oké? Maar een minuut is echt fucking lang, hè? Een minuut is zoveel uit. Ik heb best wel veel van die WhatsApp groepen waar dingen in gestuurd worden waar je echt niet blij van wordt. Ik heb al die rotzooi erin staan. Ready? Ja. Oké, go! Ik ga weer schermopbeeldingen kijken, want daar zijn altijd screenshots van spannende gesprekken. 10 seconden. Mm. Waarom ga je screenshots kijken? Ja, soms heb je toch screenshots van gesprekken? Ja, ik heb alleen maar screenshots van gesprekken. Alleen maar saaie dingen. Gio. Leuk conceptje, ding. Och, maar kut. Het is helemaal saai gewoon. Je hebt nog 30 seconden, Nina Waring. 30 seconden aan de klok! Oh ja, ik weet wel een leuk filmpje. Ja, dat moet je natuurlijk in een video gooien. Oh nee, kut. Ja, ik weet al wat jij wil zoeken. 15 seconden. Hoezo heb je die niet opgeslagen? Ja, die heb ik wel. Maar je hebt nog 10 seconden om hem te vinden. 5, 4, 3, 2, 1. Kut, jij hebt echt zo'n saaie galerij. Wees blij. Weet je waarnaar ik dus op zoek ben? Je helpt even met zijn vrienden. Nee, dit is helemaal niet waar. Dit is echt een lulverhaal. Heeft hij al groepsapp? Nee. En dan dagen ze elkaar al eruit voor een opdracht. Die de ander dan moet opvoeren. Zoals, doe je piemeltje uit je broek. Of gooi je piemeltje door een bouwmarkt. Nee, nu echt. Of zoals, deo in je piemeltje spuiten. Wow. Dit bedenk jij nu. Ja. Nou, oké, het is wel een beetje de waarheid. Okay. Maar dat maakt niet uit. Ik ben er goed vanaf gekomen. Nu mag je bij mij. 3, 2, 1, go. Die. Deze is wel even lekker. Het zijn vooral heel veel fotosessies. Het zijn echt veel met ons samen ook. Ah, dit is ook een lekker fotootje. Oh, niet verkeerd. Ja, gaat er gewoon niks als alle lelijke foto's die je een screenshot van maken. Nog 15 seconden. Even kijken. Nou, deze keer. Nee, waar moet dat? Dit is Thailand. Dit is echt gewoon. Als ik wist dat je dit ging, dan had ik het ook bij jou gedaan. De tijd is ook voorbij. Stop, stop, stop. Verder zie ik niks boeiends. Wat zijn we saaie lui? Wij zijn echt saaie lui. Of we zijn slimme mensen. I don't think so, pal. Hoezo? Oké, we gaan door naar de volgende. En de volgende is scrollen door elkaars DM. Maar ik heb een keer in een interview gezegd dat ik het mijn god niet zou weten als jij met 20.000 vrouwen aan DM'en bent tegelijk. Dan is nu je kans. Take it away. Start! Ik ga een volg zoeken. Hé, hoezo kan dit alleen maar mij? Je tijd loopt, Wacht even, hoezo heb jij zo'n rare DM? Ik heb 40 seconden. Oh, werkt dit? Je hebt toch helemaal niks aangeklikt. Fabiola! Dit gaat over de roast. Ze heeft jou een spraakmemo gestuurd, ja. Ja, dat ging over de roast. Stop! Maar dit zijn ook echt alleen maar de DM's die ik zeg maar geaccepteerd heb. Ja, je hebt het zo, hè? En weer! 3, 2, 1, go! Go, boy! Hoe werkt het nou? Wat was het nou? Populaire verzoeken. Even kijken. Trouwen. Nee. Mensen denken dat ik echt spannende DM's krijg, maar mensen weten gewoon dat ik een vriend heb. Dus er gebeurt niet zoveel spannend. Je bent zwanger. Ik heb zo'n vermoeden. Oké. Okay. Waarom denken mensen dat jij zwanger bent? Waarom reageer je niet op... Dat is zo arrogant. En je nog 10 seconden, hè? Hey! Vagina botsen. Het is weer heet.
Waar zit jij in zo'n groep? Nou, dit was interessant. Jij neemt die telefoon veel te snel uit mijn hand. Oké, volgende. Nu wordt het spannend. Het is tijd voor WhatsApp. Ik denk dat er aardig wat discussie kan ontstaan. Jij bent heel braaf op WhatsApp. Ik ben meer aan de telefoon, misschien wat harder. Ben je knijterhard? Help me. We're just getting started, ladies and gentlemen. Volg mij even op Instagram. Nina heeft ook Instagram met 12 volgers, dus ze kan er wel wat meer gebruiken. Oké, de volgende is... We hebben nog van jullie vieze klekken. Om de shirt aan doen. Ruik ik lekker? Ja. Oké, dan gaan we het even opvoeren. We mogen in elkaars WhatsApp zoeken op het woord lieverd. Ja, maar ik zeg tegen iedereen lieverd. Dus doe je nou, best. Nou, dat zullen we maar even zien. Even kijken, lieverd. Cosmo. Lieverd. Ik zeg echt tegen iedereen lieverd. Wat? Lieverd. Nou, SK. Nou, hè. Oké, Kelvin, Ananushin. Kim Veenstra. Zo. Ik heb eens best spannend ja, telefoon hebt. Twan. Twan! Twan is mijn management. Wie de fuck is Twan? Twan is mijn management. Twan moet oprotten. Twan is mijn grote broer. Twan kapot maken. Nou, dan maak ik jou kapot. Wat? Laatste. Kelvin. Danny! Kelvin. Stuur je me vandaag nog wel de stories, lieverd? En zeg jij dat het bij mij alleen maar over werk gaat? Maar ik zeg niet tegen mijn maten liever. Dat is gewoon wat het is. Ik zeg niet tegen Peter, of tegen Paul of tegen Quinten. Nou, liever, dankjewel. Jawel, tegen Stephanie zeg je lieverd. En zelfs love you. No. Wat is dit, Kelvin Bloemen? Dit is precies hetzelfde gesprek als de vorige. Nou ja, dit is toch gewoon... Lieverd, dat hoeft toch niet, toch? En dan staan er woorden die ik niet herhaal. Nee, ja, maar... Even je mond houden. Zeg Kelvin... Hartje, love you, zegt zij. Oké, goed zo. Ik meet je binnenkort om je kop te zien. Zeg jij, ja, morgen, zegt zij, doe ik, love you. Wat is dit? Nee, maar ik skip dit gewoon allemaal. Als ik naar een jongen zou sturen, wat zou jij doen? Laat het in de comments weten. Als jouw vriend naar een andere chick zou sturen. Hey lieverd, ik mis je, het komt goed. I love you. Soms heb je mensen waar je zeg maar hallo en doei tegen zegt. En sommige mensen daar... Love you? Gewoon... Ik zeg nooit tegen een andere gast love you. Ik ben gewoon zo. Ik weet niet wat jij aan het doen bent. Oh, een andere meisje aan het feest daar was we niet samen nee. slapen. Nee! Oh. Maar we gaan door naar de volgende, hè? Ja. Dronken. Huh, ik denk dat wel ergens in mijn telefoon te vinden is. Nina is vaker dronken dan nuchter. Dus wat dat betreft zitten we op een goed spoor. Oh ja. Ja, dit kennen wij nog wel hoor. Nee, je werd eerst gebeld of je mee op stap ging. Ik werd eerst gebeld of ik mee op stap wilde. En toen zei ik, Danny! En toen ging ik naar de club. En toen hoorde ik, nee, Nina is al weg. Want die kon ik niet meer aan. En toen kwam ik thuis. Gewoon op mijn dode gemakje. Nou ja, en toen trof ik wat aan waar je niet gelukkig van wordt. Ja, jongens, ik kom net in mijn lift. Toch het idee dat dit... Dat het niet vanzelf is. Jij ook als een soort van inspector. Oh, nu heeft je vast iets mee te maken. Ook hier weer belangrijk bewijsmateriaal. Oh, mijn kop! Het gaat alleen maar over dronken, joh. Ik gaf dat ik naar huis moest, om ik had straks rijdt de dronken de gracht in. Het gaat wel vaak over drank bij jou. Yep, maak ook gewoon een beetje drank. Ja, ik ook. Met mate. Als klap op de vuurpijl gaan we eventjes op elkaars naam zoeken. Oké. Maar ik moet wel toegeven, ik noem jou nooit Kelvin. Oké, dan zoek ik op. Hottest boy alive. Wait a minute. Dan krijg je jou niet hoor. Wat? Gesprekje met mijn manager. Als ik een dagje met jou wil plannen, moet ik letterlijk jouw management appen. Dus dan doen we dat maar gewoon. Wat doet Kel dit weekend? Zaterdag niks, zondag Nickelodeon. We gaan met hem naar stand. Lekker gaan. Dit wordt gewoon al besproken voordat ik het überhaupt weet. Ja, want anders zeg jij, ja, moet je die niet vragen. Je bent er zonder kleerscheuren van afgekomen. Ja, ik wel. Jij niet. Jij zit sowieso al 10-0 achter. Dit... Een man kan het ook nooit goed doen. Mocht je nou denken, hé, wat een geweldige video, abonneer dan even op mij. Jij klikt ook alleen maar gesprekken met vrouwen aan. Jij hebt ook alleen maar gesprekken met vrouwen. Oké, dat is wel of een beetje... Of saaie goed app. Ik ga nu even op Nina doen. Ik kan ook gewoon zeggen, Kelvin, het is goed zo. Ah, Sherian zegt, trouwens, Nina, superleuke chick. Dat dacht ik. Ja, maar dat zegt zij, dat zeg jij niet. Hallo. In een soort grap over Nina Waring. Wat is dit? Nee, dit kan niet. Sparkle on the Hall van Dit heb ik je laten zien. Oh ja, dat is een chick die alleen maar haar borst laat zien op Instagram. Yard, goede content. Paul, Jezus Christus, goede titel. Kelvin, ja kut.
Is het grap over Nina Waring? Ja, ik dacht, ik kan hem beter zelf maken dan dat zij hem maken. Mijn gaan hangen en op de hangen lelijk op de grond zo meteen. Nee, dat heb ik niet gezegd. Jart zeg, gewoon een beetje plastische chirurgie als verjaardagscadeau. Mijn leven is voorbij. Beste vrienden, als jullie dit zien. Sorry. Ja, ik hou nog wel een beetje van je. Ja, dat mag ook wel. Hou je nog ook een beetje van Danny? Nee. Oké, is goed. Dankjewel voor het kijken daar.